Kinderen herdenken soldaten uit Tweede Wereldoorlog. Steeds meer zorgen om eiland van plastic en plastic afval in oceaan. En fakkel voor Olympische Spelen aangestoken. Hoi, de finalisten van de Jeugdjournaal presentatiewedstrijd zijn bekend. 20 kinderen zijn nog over. Een van hen is Jesper. Was het nou iets dat je verwacht had? Nee, helemaal niet. Toen ik hoorde dat er 400 mensen meededen, toen had ik het niet meer verwacht. Ja, dat zie je straks. Bijna een week na 4 mei is er opnieuw een herdenking. Leerlingen van basisschool De Startbaan in Den Haag herdachten een groep soldaten. Die kwamen aan het begin van de Tweede Wereldoorlog om het leven. Precies op de plek waar nu hun school staat. Bloemen, kransen en gedichten. Zo herdenken deze kinderen. Precies op deze plek waren vroeger hevige bombardementen. Het was het begin van de Tweede Wereldoorlog in Nederland. Nou, het is een hele bijzondere plek. En die ziet er nu heel anders uit dan dat die dat vroeger was. Het was hier een vliegveld. En de Duitsers die wouden alle vliegvelden innemen, zodat de koningin niet meer kon vluchten. Op 10 mei viel het Duitse leger Nederland binnen. De leider, Adolf Hitler, wilde de koningin van toen gevangen nemen. Dat was koningin Wilhelmina, de oma van Beatrix. Om te voorkomen dat ze zou vluchten, liet hij de vliegvelden bombarderen. Als de koningin gevangen genomen zou worden, dan hadden we geen koningin meer. En dan was het misschien wel niet meer Nederland geweest. De koningin is uiteindelijk gevlucht. Hitlers plan mislukte. Nederlandse militairen vochten hard terug. 95 soldaten kwamen daarbij om het leven. Maar ze wonnen die dag wel van de Duitsers. Daardoor kon de koningin toch vluchten met de boot naar Engeland. De hele oorlog bleef Wilhelmina daar. Ze sprak vaak via de radio om het Nederlandse volk moed in te spreken. Radio Oranje heette dat. Naast de school staat nu een monument om de omgekomen Nederlandse militairen te herdenken. Nou, de basisschool heeft dit 2 jaar geleden het monument geadopteerd. Omdat het ook voor hun een teken is dat vrijheid niet iets gratis is. Vrijheid is iets waar je iets voor moet doen. Wij kinderen kunnen daar ook aan herdenken van het monument. Omdat op deze plaats gevochten is. En die monument staat daar eigenlijk voor. Anders wordt er geen aandacht meer aan besteed. En dat is dan niet goed. Dan vergeet ze het wat hier eigenlijk allemaal gebeurd is. Ik vind dat we dat herdenken moeten voor de slachtoffers die gevallen zijn. Allemaal omdat de koningin moest vluchten. Over precies 78 dagen beginnen de Olympische Spelen in Londen. Het is traditie om daarvoor eerst het Olympisch vuur aan te steken. En dat is een vlam die een groot deel van de wereld overgaat. Iedereen mag het zien. Het Olympisch vuur is aangestoken. Dat gebeurt altijd voordat de Spelen beginnen in de Griekse stad Olympia, waar ooit het eerste toernooi werd gehouden. Na een uitgebreide ceremonie wordt het vuur overgedragen aan een Griekse sporter. Hij heeft de eer om de eerste meters te lopen met het vuur. Vervolgens gaat de vlam in estafettetocht door het land. Telkens wordt de fakkel door iemand anders gedragen. En over 8 dagen komt hij aan in de hoofdstad Athene. Daar gaat hij het vliegtuig in naar Groot-Brittannië, het land waar de Olympische Spelen dit jaar worden gehouden. Startpunt is het zuidelijkste puntje van Engeland. De vlam wordt door 8000 mensen langs 1000 plaatsen gedragen. Dominique van Elf is de jongste fakkeldrager. I'm just hoping I don't fall over or do something silly like that, but I'm quite confident and I just hope it goes well. In totaal maakt de vlam een reis van 13.000 kilometer. Dat gaat met de boot, fiets, trein, kano's en zelfs luchtballonnen. En uiteindelijk eindigt hij dan in het Olympisch Stadion in Londen. Ja, en daar is dan op 27 juli de openingsceremonie van de Spelen. Het zou een douchegordijn kunnen zijn of een dwel.
Maar nee, dit ding leeft. Het geval is gefilmd heel diep in de oceaan. Onderzoekers hebben zoiets nog nooit eerder gezien. Sommigen denken dat het een zeldzame kwal is. Maar volgens anderen is het een deel van een walvis. Het filmpje is afgelopen maand op YouTube gezet, maar de maker heeft geen details gegeven. Het is dus nog een groot mysterie wat voor onderwatermonster dit is. Dat tabletcomputers populair zijn, dat wisten we al. Maar dat ook dieren ze leuk vinden? Orang-oetangs in een dierentuin in Florida in de Verenigde Staten bewijzen het. Op een iPad kunnen ze precies aangeven wat ze bijvoorbeeld willen eten. We want to have all the different vegetables that are available for lunch that day. And then ask them, what would you like for lunch that day? Mango. De iPad valt vooral bij jonge apen in de smaak. Volwassen orang-oetangs moeten er nog niet zoveel van hebben. Ja, eigenlijk net zoals bij mensen. En nu dan nieuws over soep. Het klinkt misschien lekker, maar het gaat over plastic soep. Dat is een grote berg afval die in de oceaan drijft. Uit onderzoek blijkt dat die plastic troep voor nog veel meer schade zorgt dan tot nu toe werd gedacht. Zo verwacht je dat het er diep in de zee uitziet. Gezonde vissen en helder blauw water, zoals in dit aquarium in Artis. Maar in het echt zien grote stukken oceaan er zo uit. Plastic soep wordt het genoemd. Vooral op één plek, in de oceaan bij Amerika, is veel van die troep. Samen vormt het zelfs een soort eiland van miljoenen grote en kleine stukjes plastic afval. Kratten, flessen, visnetten, stuk touw, sigarettenpeuken, doppen van flessen, heel veel plastic tasjes. Gaat het water in, dobbert dan langzaam weg en komt uiteindelijk heel ver weg, want dat doet er lang over, in een soort doucheputje terecht waar stroom en wind stilvallen. En daar gaat het cirkelen en dan ontstaat er zo'n eiland. En dat noemen wij de plastic soep. De soep drijft in de grote oceaan en is zo groot als Frankrijk, Spanje en Portugal samen. De plastic soep werd 15 jaar geleden voor het eerst ontdekt en sindsdien wordt die alsmaar groter. Het is levensgevaarlijk voor vissen en zeevogels daar. Dieren zien dat als voedsel, dus die denken, oh lekker, dat ziet er leuk uit. Jij wil op je bord ook lekker rood, lekker groen, sla is lekker groen. En dat ga je dan lekker eten en een vis en een walvis en een schildpad, ze denken allemaal, oh lekker, lekker, lekker. En je kan het niet eten, je gaat er dood aan. Nu blijkt dat het gevaar nog groter is dan onderzoekers al eerder dachten. Los van het feit dat het op steeds meer plekken komt, gaan er ook steeds meer vissen dood. En het komt steeds dieper. Het zakt steeds dieper naar beneden. Nou, dat is heel gevaarlijk. Opruimen dus die troep, zou je denken. Maar dat gaat niet zo makkelijk. Plastic valt uit elkaar in hele kleine stukken. En die krijg je niet zomaar te pakken. Bovendien zou het geld kosten. Heel veel geld om alles op te ruimen. Nou, wat je doet is, je bent wat zorgvuldiger met plastic. Je neemt je eigen drinkbeker en je eigen broodrommeltje mee. Je neemt geen plastic tassen meer aan, want je neemt er gewoon een van je moeder thuis mee. En je gooit het in de prullenbak. Op onze site vind je nog veel meer over plastic afval in zee. Het is te zien in de special die we maakten over duurzaamheid. Zap Your Planet heet die. Ze zijn bekend. De 20 finalisten van onze presentatiewedstrijd. Zij gaan strijden om voor één keer het Jeugdjournaal te presenteren. En we gingen langs bij twee van de gelukkige finalisten. Hallo allemaal, of is het beter als ik goedendag zeg? Hij legde er geen gevoel in. Ze bekijken en beoordelen vandaag vast de concurrentie. Jesper en Malou, zij zijn twee van de 20 finalisten. We zaten de rekentoets te doen en toen kwam meester schreeuwend binnen dat we 31 mei naar Hilversum gingen. En wat dacht je toen? Toen kwam het eerst nog niet door, maar toen zei hij, gaat er een lichtje bij je branden en toen wist ik het wel. Eerst ging ik helemaal springen en daarna toen was ik eigenlijk helemaal stil en ik wist niet, ik was een beetje van, Maar ik was van binnen wel helemaal druk nog. Dan gaan we door met André Kuipers. Onze astronaut in de ruimte, we hebben nu contact met hem. Niet in een echte studio natuurlijk, maar gewoon in de klas. Daar namen Jesper en Malou hun filmpjes op en ze haalden er de finale mee. En was het nou iets dat je verwacht had? Nee, helemaal niet. Toen ik hoorde dat er 400 mensen meededen, toen had ik het niet meer verwacht. Inderdaad, er was veel concurrentie. Meer dan 400 filmpjes stuurden jullie in. De jury bekeek ze allemaal, dus ook deze van Martijn. Of goedendag. Deze van Hea.
Op onze site stond vandaag de stelling. Oost van Nederland. En ook die van Harmen. Het wordt zo'n 21 graden. Zij haalden ook allemaal de finale. 20 talentvolle kinderen zijn nog in de strijd. De klasgenoten van Jesper hebben hun eigen favoriet. Ze vinden hem een terechte finalist. Nou, dat hij gewoon niet de hele tijd ging slissen of zo, of stotteren. En hij deed het ook goed uit zijn hoofd. Dus wat verwacht jij straks? Dat Jesper het wint. Nou, daar denken de klasgenoten van Malou natuurlijk heel anders over. Zij vinden Malou de beste. Ze kan hele goede dingen vertellen en ze kijkt gelijk naar je toe. Ja, ik ben echt heel erg blij voor haar. En ik vind het ook echt super leuk dat zo iemand bij mij in de klas zit en zo. Ja, ik vind het echt leuk. En zo zijn er nog 18 klassen in Nederland fan van hun kandidaat. Dat wordt nog spannend straks in die grote finale. Ja, dat wordt het zeker. Op onze website kan je de filmpjes van alle 20 finalisten bekijken. En op 31 mei is de grote finale. Een jury beslist dan wie voor één dag het jeugdjournaal mag presenteren. Morgen vallen nog een paar buien. Later komt er meer zon. Het wordt 15 tot 20 graden. Zo, ik ben uitverteld. Maar morgenochtend om 9:15, dan zijn we er weer. En natuurlijk om 7:15 's avonds. Fijne avond!